Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over een aantal actuele onderwerpen in de wereld. En uiteraard dan ook over energie. Het is een hoopvol begin van de week. Er zijn drie zaken waar ik het in ieder geval over wil hebben. Het eerste is de deal tussen China en de Verenigde Staten. Er is een deal gemaakt en Trump helemaal blij. Hij heeft de oorlog, de handelsoorlog tussen China heeft hij eigenlijk geneutraliseerd. Er is een 90 dagen pauze. Ze gaan terug naar 10% importtarief naar elkaar toe. Nou, dan kan je op de borst kloppen van, oh jongen, kijk ik heb deze handelsoorlog heb ik beëindigd. Maar je hebt hem ook gestart. Dus waar moet je dan trots op zijn? Er is niets, maar dan ook niets veranderd. Er is een 90 dagen stop op die hoge tarieven. Maar alle problemen die er met China zijn, die zijn niet aangepakt. Er is dus niks veranderd. Er is alleen maar een pauze. Er is nog meer wanorde. En ja, wat mij betreft een hele storm in een glas water, maar het stelt helemaal niks voor. Heeft dit nog iets van een gevolg voor de energiemarkt, Ronald? Even dingen, zeg maar, wat ik net las, even over of ze gelijk zitten. China die, heeft 10% importheffing op materiaal vanuit de VS, maar er is 30% vanuit de VS richting, van China richting de VS. Dus Trump kan in ieder geval nog wel zeggen dat hij iets meer importheffingen krijgt, hè, 3 keer zoveel als China. Dus dat kan hij in ieder geval als goed nieuws nog even gebruiken. Het is dus geen 10-10, maar Oh, 10. oké. Dat las ik ook net. Ja, Ja. ja, heeft dat ene. Ja, laten we eerder. Ik ben het helemaal met je eens. Hè. Het is in ieder geval positief, even los van Trump, maar ook wat we in andere gebieden zien, als in India en Pakistan. We zien ook richting de Oekraïne allemaal wat positieve signalen. Dus de beurzen staan. Ik dacht ook de AX bijna op 2% in de plus vandaag. Ja, ik zie het toch als een opluchtingsrally, weet je, want de details moeten natuurlijk besproken worden. Hè. We hebben het altijd eigenlijk, China heeft eigenlijk tegen Trump gezegd, volgens mij, joh, we gaan het hebben over het proces. En om dat dan goed vorm te geven, moeten we natuurlijk wel even normaal gaan doen met de importheffingen, want zo gaan we er niet uitkomen. Dus ik denk dat daardoor, die moesten natuurlijk gewoon omlaag, die importheffingen, anders zouden we echt in een drama van een recessie raken. Dus ze hebben tijd gekocht, wat je al zegt, hè, die 90 dagen. Dus dat is goed. Maar ja, wat er dan in die 90 dagen gesproken en besproken gaat worden, ja, dat kan nog heel veel worden en lang gaan duren. Er kan ook afgesproken worden dat ze nog kwartalen nodig hebben om af te spreken welke goederen en diensten niet verleend kunnen worden of wel verleend kunnen worden met betrekking tot de importheffingen. Je ziet in ieder geval wel in ieder geval dat los van de aandelen natuurlijk ook die energieprijzen. Je zag heel snel even die olieprijs oplopen naar 4%, nu nog 2,5%. Maar uiteindelijk is het wel, denk ik, in ieder geval een beetje goed nieuws. Dat we in ieder geval voorkomen hebben dat het totaal uit de hand loopt. En in hoeverre we dan in staat zijn echt met die beurzen door te gaan breken. Ja, dat zal volgens mij toch moeten komen uit de details, denk je niet? Ja, en ja, goed, het is goed dat de absolute crisis voorkomen is. Maar ja, als je gaat kijken hoe is dit ontstaan en wat is er nu gewonnen, dan is er alleen maar verloren. En er is niks gewonnen. Er is nog helemaal niks gebeurd. En ja, ik verwacht ook weinig dat er gaat gebeuren, omdat de hele die relatie tussen die landen nu zo verpest is dat China niks wil toegeven, want ze hebben gewoon gewonnen hier. En ik denk dat dat wat dat betreft geen oplossing gaat bieden. Je zei net al India, Pakistan. Een wapenstilstand, ook dat is positief begin van de week. Hij was vrijdagavond ingegaan, zaterdag al doorbroken, ging Pakistan toch weer in de aanval. Zondagavond is dan toch weer gezegd, nee, we hebben wapenstilstand, die is nu nog blijkbaar van kracht. Het is een positief verhaal. Ja, goed, ik hoop dat het volhoudt, want het heeft helemaal geen zin daar om die oorlog te voeren. Er gaat niks veranderen. Beide landen zijn nu niet in staat om een oorlog langdurig te voeren. We hebben daar de middelen en de backup niet voor. Want ze zijn alle twee afhankelijk van andere landen om ze te helpen op het moment dat het een langdurige oorlog wordt. Net zoals Oekraïne geholpen moet worden en Rusland geholpen moet worden. Want geen één land in de wereld is in staat om op dit moment een langdurige oorlog te kunnen voeren zonder dat ze hulp van andere landen krijgen. Zelfs de Verenigde Staten lukt dat niet. Dus in die zin is het nu zo dat korte en snelle oorlogen, ja, dat gaat iedereen wel kunnen. Maar als het langer duurt, dan is het een ramp.
Het laatste puntje waar ik zeker nog eventjes, dat is, en dat heb je ook al gezegd, Oekraïne en Rusland. Eigenlijk wel heel aardig, want Trump heeft aangegeven tegen Zelensky van nou moet je ophouden met de gezeur, jij moet maar eens rechtstreeks met Poetin gaan praten. En toen heeft Zelensky blijkbaar gezegd, dat is goed, donderdag in Turkije. Daar ga ik hem wel op wachten, want dan kan Poetin daar gaan komen. Dan kunnen we rechtstreeks onderhandelen. Ja, dat is dan eigenlijk naar zowel Trump als naar Poetin toe. Eens kijken wie er nu het hardste bluft. En nu zullen we het zien. En Trump die heeft aangegeven als Poetin niet komt, dan ga ik Oekraïne helpen. Nou, dat moeten we ook nog maar zien. Maar Poetin moet nu eigenlijk wel opkomen draven in Turkije. Want ja, anders is het duidelijk dat hij dus geen vrede wil. Welke excuses gaan er komen eind van deze week om die gesprekken niet door te laten gaan? Ik ben heel benieuwd. Dus het ziet er naar uit dat vandaag en morgen dat Rusland een enorme aanval wil gaan uitvoeren met raketten op Oekraïne. Nou, als dat gaat komen, kan dat een excuus zijn om die gesprekken niet door te laten gaan. Oekraïne heeft al gezegd van als dat gebeurt, wij gaan dan ook hetzelfde terug doen. En Oekraïne heeft de laatste tijd veel wapens. Dus dat met het positieve begin van deze week, het kan ook helemaal verkeerd aflopen op alle fronten. En ik hoop toch dat het positieve blijft winnen en dat we toch naar het positieve toe gaan. Maar ja, goed, dan hebben wij natuurlijk de energiemarkt. Het kan nu deze week alle kanten op dus. Ja, nou, wat wel interessant is, ik hou er de laatste paar weken een beetje bij, is dat je ziet ook de toenemende rol van Turkije. En het is geen toeval hoor dat het nu Istanbul is. En onderschat ook niet dat Erdogan eigenlijk door alle ellende die je al aanhaalt door China, de VS en Europa natuurlijk allemaal eigenlijk niet meer eigenlijk door één deur kunnen. Dat ze dus elkaar ook importheffingen, maar ook elkaar gewoon laten we zeggen, dwars zitten. Dus je krijgt wat we zien dat is Iran en Irak en Rusland die trekken richting China. En de bedoeling eigenlijk is van Trump, als ik de Amerikaanse rapporten goed lees, is zo snel mogelijk juist met Rusland door één deur te kunnen. Niet zozeer dat Trump een groot succes wil halen, maar hij is echt proberen aan Rusland uit die sfeer van China te trekken. Want die banden worden steeds sterker. Hè. De projecten die nemen toe. De afhankelijkheid, vergis je ook niet, in de aardgaspijpleiding Tiger of Siberia nummer 2. Die moeten nog gaan komen. En waar ik wel toch een beetje bang voor ben, tussen aanhalingstekens, is als wij met z'n allen maar zeggen, we willen geen Russisch aardgas en alles, dan gaat het gewoon richting China. En dat gaat dan gewoon heel erg goedkoop worden voor China. Dus ja, ik vraag me ook wel zo af of we ook gaan winnen in dat opzicht, als we maar te veel ruzie met iedereen maken. En dat dan eigenlijk die balans een beetje, die we natuurlijk gewend waren in die geopolitiek, dat die ook niet verstoord wordt. Want ik las vanochtend ook weer een stuk over de Nederlandse bedrijven. Een heel stuk over de chemie en de raffinaderijen. Dat die allemaal aan het verdwijnen zijn. Nou, jij weet hoe groot Europoort is. Ik reed er 20, 30 jaar lang, omdat ik in Oostvoorne woonde, er doorheen. En je ziet steeds meer raffinaderijen gesloten worden. En wat doen we dan? Dan gaan we goedkoop Russisch aardgas, uit principe. Even los van het principe. Maar dan gaan we dan gewoon vervangen door duur geïmporteerde Trumps LNG, als een soort vergelding op de importheffing, mogen wij er onderuit als we maar beloven meer LNG vanuit de VS te kopen. Gevolg is dus dat Rusland zijn LNG niet meer kwijt kan, want wij kunnen niet eeuwig en altijd maar steeds meer aardgas afnemen. Dus we kopen heel duur aardgas van een zogenaamde bevriende Trump en gaan dat dan goedkoop weggeven aan China. Dus ja, daar verandert heel wat. Nou, wat ik op terug wil komen is omdat we het over Turkije, Istanbul hebben, is die zijn bezig met een hele grote aardgashub op te zetten. Dat betekent dat zij dus vanuit Rusland gaan zij pijpleidingen, die lopen er al, die gaan ze er gewoon extra voeden met Russisch aardgas. En dan weet jij ook, dat komt door heel de wereld heen. Dat kun je helemaal niet, met een boycott kun je dat voorkomen. Straks is daar, uiteraard komt er een keer vrede. En ja, Turkije ziet dus een hele grote rol als bemiddelaar, en mede met energie natuurlijk, tussen het oostelijke blok en het westelijke blok. Dus dat even als achtergrond, waarom dat allemaal in Istanbul gebeurt. En wat je al zegt, ja, het is zeker nodig dat ze even snel met z'n tweeën gaan praten, Oekraïne en Rusland. Want onderhandelen met drie partijen werkt niet. Hè? Dat is heel simpel. Dat gaat niet, want iedereen geeft elkaar de schuld. Moet je nooit doen met driehoekjes. Kan hooguit partij A en B en dan een broker ertussen hebben, die gewoon één op één als een soort bijna tolk en het proces begeleidt. Maar dat is nu niet helemaal. Er is nu gewoon iedere partij heeft een belang. Amerika, Oekraïne.
Hè? En daarbij Rusland ook. Dus ik vind het wel heel verstandig dat ze op één gaan. Wat je al zegt, dan zal blijken inderdaad hoe graag Rusland wil. En dan moeten we ook eindelijk, denk ik, ook als dit echt weer een faalactie wordt vanuit Rusland, toch die sancties weer verder gaan ja, verscherpen, omdat ze anders gewoon niet aan die onderhandelingstafel gaan komen met een serieus gebaar. Ja, ja, die Turkije, dat is natuurlijk heel belangrijk voor Turkije, is die handel met Rusland. Die was het al. Aan de andere kant is Turkije ook eikwas van een Rusland dat op de Zwarte Zee het voor het zeggen heeft. Dus dat willen ze ook weer niet. Dus in die zin hebben ze wel een rol. Ze willen graag met Rusland zaken doen, maar het mag ook weer niet te mooi voor Rusland worden. Wij zouden in feite ook Russische olie af moeten nemen. Alleen het probleem waarom we dat niet kunnen doen is natuurlijk het feit dat Rusland dat gebruikt als een wapen tegen ons. Ja, en zolang dat het geval is, zolang wij Rusland niet kunnen vertrouwen dat dat niet het geval zou zijn, ja, is dus die Russische energie voor ons onbereikbaar. En ja, China, die wil heel graag die goedkope Russische olie en gas. Maar dan is het voor China van belang dat die ruzie tussen Rusland en het Westen blijft bestaan. Dus Exact. in die zin is er natuurlijk ook vanuit Rusland, vanuit China moet ik zeggen, sorry, de wil om Rusland zo sterk mogelijk te houden, Is er niet. om Is er ze in niet. staat te houden. Sorry? Die is er inderdaad niet. Dus, China wil niet dat conflict snel overgaat, want ze hebben er veel te Nee, veel voordelen van. Dat is het nee. probleem. En ik denk ook, als je nu kijkt naar de situatie, China heeft natuurlijk haar eigen binnenlandse politiek en die kan dan ook altijd zeggen, wij hebben ons nooit bemoeid met Rusland, dus bemoei je ook niet met Taiwan, ik noem maar iets. Hè? Dus dat is altijd natuurlijk op de achtergrond is dat zo. Maar ja, het probleem is, er zijn al hele lange onderhandelingen over die aardgaspijpleiding, alleen die prijs is te hoog die Rusland vraagt. Maar goed, als op een gegeven moment dus Rusland zijn product niet kwijt kan in Europa, heel simpel, dan zullen ze hun prijs laten zakken. En uiteindelijk weet jij ook dat grondstoffen gaan gewoon altijd weer over en weer. Na de Tweede Wereldoorlog zijn we natuurlijk ook 2 dagen na de bevrijding nooit meer, gaan we nooit meer een Duitse auto kopen en alles. Ja, weet je, je moet het ook een beetje in perspectief van tijd zien. Ik heb het ook niet over volgende week dat dat allemaal gaat gebeuren. Maar uiteindelijk, strategisch gezien, denk ik wat nu allemaal gebeurt, niet in het voordeel is van de machtsblokken en ja, de vrede in het algemeen. Nee, en ja, het punt is dat de manier waarop Trump het doet, is te lomp. Is niet handig. En ja, goed, ik vrees dat we met Trump aan het roer, dat we er geen oplossing gaan krijgen, omdat hij met iedereen ruzie maakt. Zijn idee erachter van we moeten Rusland als vriend hebben, is niet slecht. Hè, maar het huidige Rusland is geen vriend. En Poetin bespeelt Trump als geen ander. Dus in die zin is het ja, ook wel heel erg eng dat je het huidige Rusland als vriend wil hebben van de Verenigde Staten. Ja, dan kan je ook afvragen, wat is het huidige Verenigde Staten dan? Is dat niet een verkapt Rusland, alleen nog niet ver genoeg naar de zin van Trump? Dus dat maakt het ook wel weer eng, want de democratie in de Verenigde Staten staat onder een gigantische druk, omdat Trump dus in feite daar de dictator wil worden, net zoals Poetin dat in Rusland is. Dus het is allemaal niet zo makkelijk en het gaat nog jaren duren. De week is positief begonnen. Nou, laten we daar dan in ieder geval blij om zijn. En dan zullen we de rest van de week wel zien of we blij blijven. Maar ik vrees dat dat erg lastig gaat worden. En we zullen ook, ja, de opluchtingsrally heb je vanochtend gezien. En dat zien we nu in feite. Ik denk niet dat dat echt bestendig is, dat dat vol te houden is. Naar mijn idee, ik heb daar ook waarschuwing over gegeven met een andere video, gaan we nog een enorme crash krijgen, want er zijn te veel dingen gewoon verkeerd in de wereld ingezet, met name door Trump, maar het was al verkeerd. Het is niet zo dat Trump alles veroorzaakt. Er was al veel verkeerd. Alleen hij verergert het alleen maar. En wat hij doet is naar mijn idee juist iedere keer het verkeerde. Relaties worden verbroken. Vertrouwen is weg. Ja, zolang dat het geval is, dan kan het eigenlijk alleen maar slecht gaan. Dus voor mij is die relief rally, zullen we maar eventjes een mooi Nederlands noemen, die is een mooie reden om te kijken of we ergens winst kan nemen in aandelen. Ja. Om meer geld uit de markt te halen. Want ik heb zorgen over waar we heen gaan. Nou, precies, ben ik mee eens. Ik zeg ook gewoon, ga gewoon cash zitten en elke rally verkoopt die aandelen die nu op winst staan of nauwelijks meer op verlies.
En wacht gewoon even af tot die tweede kwartaalcijfers komen van die Amerikaanse bedrijven. Want niemand heeft een glazen bol, maar één ding weten we wel, dat nu is het aan het gebeuren. Nu is de impact er, hè, van alles wat we gezien hebben. En dat komt tot uitdrukking in die tweede kwartaalcijfers. Nou, dan zul je zien dat het een heel ander verhaal en beeld laat zien dan natuurlijk het eerste kwartaal, wanneer er toen nog helemaal geen sprake was van die importheffingen. Dus wat dat betreft, wees gewoon voorzichtig. En dat je een keertje eventjes instapt, wij geven geen advies. Dat is meer dat je graag natuurlijk geld wil verdienen. Maar zoals jij zegt, ja, het lek is nog niet boven. En probeer in ieder geval je geduld te behouden. Ja, nou, met dat mooie verhaal gaan we afsluiten. Ronald, dankjewel deze week. En Ja, ik spreek je heel graag volgende week. Ja. ja, tot volgende week allemaal. Dag. Nee, houdoe.